ga nu bewust kwast tegen de muur aanzetten. Misschien is het herkenbaar voor jou dat je wel eens de muur raakt. Als dit jou overkomt, zorg er dan voor dat je dit meteen schoonmaakt, zodat het niet volledig opdroogt op je muur. Vandaag geef ik je een snelle tip over hoe je dit kunt doen. Je ziet dat ik de muur hier geraakt heb en nu ga ik je laten zien hoe je dit direct kunt schoonmaken. Ik pak een doekje en doe er terpentine op. Op die manier kun je de verf verwijderen die op de steen is gekomen. Gebruik hiervoor geen tinner, want dit zou mogelijk ook je droge verflaag kunnen aantasten. Blijf het steeds vochtig houden totdat de verf begint te verdunnen en in het doekje intrekt. Ik gebruik bewust een doekje en geen papier, omdat papier pluisjes kan achterlaten op de ruwe steen. Het is daarna ook mogelijk met een plamuurmesje de laatste hardnekkige resten eraf te schrapen. Daarna maak je het kozijn ook een klein beetje schoon, omdat daar mogelijk kleine zandkorrels op terecht zijn gekomen. De kleur van de muur kan tijdelijk donkerder worden door de terpentine, maar om te bewijzen dat het dezelfde muur is, let dan even op deze steentjes en deze groef. Nadat je het hebt schoongemaakt kun je verder gaan met schilderen van het kozijn. Zoals ik altijd zeg, schilder van rand tot rand, zodat je een beter overzicht hebt. Als je deze tips waardeert, zorg er dan voor dat je je snel abonneert op mijn kanaal, zodat je nog veel meer handige trucjes kunt ontvangen en geld kunt besparen. Ik zou je zo laten zien hoe je langs de muur kunt schilderen, maar hier zie je dat het al goed is opgedroogd. Hier is de verf al droog geworden en dat is erg jammer. Ik ga je laten zien hoe je mogelijk langs de muur kunt schilderen. Ik schilder eerst zo dicht mogelijk langs de rand met de Futura kwast van Goudhaantje. Daarna kan ik met de Purple penseel, maat nummer 14, het laatste stukje doen en dan vallen de haren net om de rand heen. Dit is natuurlijk iets wat je moet oefenen, maar daarom laat ik het je zien met de penseel, zodat je kunt oefenen en het risico om de muur te raken kleiner maakt. Als je meer geoefend bent, zou je dit met een grote kwast kunnen doen en tegelijkertijd de cameraman kunnen spelen. Ik gebruik hier maat nummer 16 van de Futura kwast, want die ligt goed in de hand. En onthoud, alle benodigde materialen kun je altijd via mij aanschaffen. Mocht je toch liever de muur willen afplakken, omdat je nog niet voldoende ervaring hebt, dan kun je gebruik maken van de Kip Tape 358. Dit is namelijk een steenbandtape die het patroon van de ondergrond goed volgt en goede kleefkracht heeft op dit soort ondergronden. Dus je hebt verschillende opties om kwalitatief werk af te leveren. En als je mijn e-book hebt, dan kan het niet misgaan. Je kunt dit via de eerste reactie aanschaffen. Nadat je de rand hebt gedaan, kun je de grote kwast weer pakken en het resterende deel van het kozijn schilderen. Ik gebruik hier de Wijzernol SDT Ultra grondlak. Je kunt nu zelf zien hoe goed de dekking van deze grondverf is, omdat de pigmenten nog fijner gemalen zijn. Je vraagt je wellicht af hoe je de opgedroogde verf van de muur verwijdert. Daar komt een speciale aflevering voor, waarvoor ik helaas nog wat extra beeldmateriaal moet opnemen om de hele aflevering af te kunnen ronden. Zorg ervoor dat je abonneert op mijn YouTube kanaal en mij blijft volgen via social media, zodat je op de hoogte blijft wanneer deze aflevering online komt. Alle links naar mijn social media kanalen vind je in de beschrijving of op mijn website. Het lijkt alsof de Wijzernol SDT Ultra grondlak nog strepen veroorzaakt. Maar deze strepen die je nu ziet trekken vrij snel weg als je de verf de tijd geeft om goed te kunnen vloeien. De kleur die ik hier gebruik is RAL 9011 voor de liefhebbers die dat willen weten. De Futura kwast van Goudhaantje is wel wat stugger dan de Purple kwast, omdat de vezels van de haren wat dikker zijn, maar deze heb je echt nodig bij een dikkere terpentineverf, anders ga je snel zakkers krijgen. In mijn e-book leg ik je wat meer uit. Ik verdun de verf liever niet, maar mocht het te dik zijn, dan kan je er maximaal 5% terpentine bij doen, zodat die wat beter vloeit. Maar je ziet hier dat de grondverf na enkele minuten goed kan doorvloeien. Als je hem helemaal aflakt, dan zou dit het resultaat kunnen zijn. De deur glimt dan ook erg mooi. Ik heb alle opnames hiervan al klaar, dus binnenkort ga ik je ook leren om de deur te schilderen. Maar wil je nu alvast leren hoe je deze scherpe lijnen kunt maken met een handig trucje? Klik dan op de video die in het midden verschijnt. Daar leer ik je deze lijnen maken en leer ik je een handig trucje hoe je de deuren en ramen snel kunt afplakken met folie wanneer je een grotere klus moet doen. Abonneer snel op mijn kanaal en gun mij nog een duimpje en ik zie je in de volgende aflevering die in het midden verschijnt. Adios!